Wij ben hier folders bij elkaar doen, pakketjes maatje. Je bent 24 folders op de tafel. Daar denk ik op. Daar neem je ballons. En dan maak je er een inboom. En dan maak je de volgende ronde. Ik vind het heel leuk werk. Ja, wat is er zo leuk hoor? Nou, even met elkaar. Dan hoef ik thuis net alleen nog te zitten en dan... En nou is even bezigheid. En ik vind het heel leuk dat we dit met elkaar opbouwen kunnen. Want we zitten natuurlijk al heel lang met oude gebouwen. Wij doen het van een gebouw hier nou. En alles aan zijn bij elkaar in een gebouw. Nou, er is niet meer. Nou? Wij willen graag een dat heet hier het MWA, multifunctionele accommodatie. En dit gebouw waar we nu in zitten, dat wordt een oud gebouw. En we hebben hier ik denk dat we haast naar de 400 vrijwilligers hebben op papier staan. Mooi telefoonnummer en e-mailadres. En dan hebben we Aukje van de Schaaf. Dit is Aukje. Die coördineert dat al hier. En ze heeft ze alle weken onnauta, heeft ze haast naar de ploeg onnauta die hier is. Wij doen het maar genoeg. Ik ga normaal geen toontje de maand weer door, maar ik steeds het nou al. Oh, kop erbij hoor. Ja, welke? Jo, verkeerd maar de folders. Ja. Deze expert loopt er al. Dus die is er al deel al. Oh ja. Ja, dat komt dat het meest. Ja. Koppen moet er wel bij, of net? Jazeker. Als je praat, dan vergeet je het woord even. Hè? De mensen bewegen om de tafels heen. De mensen bewegen om de tafels heen. Ja, we doen ze om de tafels heen. Je bent aardig aan het rennen. Ja, dat is ook wel goed voor de conditie. Dan ben ik een oudere man, dus het helemaal wel goed. Is het goede ochtendgymnastiek? Het is uitstekend ochtendgymnastiek en het is nog gezellige ochtendgymnastiek, want dat is belangrijk, hè? Ik ben hier voor het eerst, ja. Nou, hoe is dat? Nou, heel gezellig. Ik moest eerst het tempo even wat vinden, maar dat is nou clear en het is gezellig in mijn hoor. Het jouw een stuk binding. En dat is hartstikke leuk. Ja. Want wat is hier zo gezellig? De saamhorigheid. Ja. En dat we nou met elkaar dit opzetten, dat doet me heel goed. Meerskip. En dat moet eigenlijk zo blijven.